Goedemorgen. Even geluid. Ja, oké. Goedemorgen bij de IBOP-verrichting van donderdag 29 september. Wij, Christel van Duren, zeg het even goed. En Corrie Raven, ikzelf, gaan de IBOP afnemen. We wensen alle deelnemers heel veel succes. En Jelmer, die bij de spitsaf, die stelt voor Helma Isa. Jelmer, heel veel succes.
volgende cijfers gegeven. Een 6 voor start, een 6,5 voor de draf, een 6,5 voor de blok, een 6 voor de houding in balans. Souplesse een 6,5, schaargaan een 6, een punt 6,5, geeft een totaalscore van 69 punten. Gaan wij door met nummer 2, Sandra van Nakkenstaten, gereden door Lisa Bergsma. Lisa, succes!
gekeken naar de verrichting van Sandra van der Markstaten. Een paard wat opvalt door een mooie houding, veel souplesse in het lichaam. Er komt natuurlijk een maar aan. Wij hadden het paard graag gezien met een wat flitsender achterbeen. De stap is in de hand gesteld wat breekbaar. Dan is het amper aan tak zuiver. Als je meer lengte geeft, is hij oké. De draf, mooie houding. De gewone draf op zich netjes, maar wel dat je zegt hij maakt het achterbeen. En dat komt dan in de middendraf tot uiting dat hij gewoon 2 keer gaat aangalopperen in de middendraf. De galop, netjes in balans, blijft goed opwaarts, verruimt correct. Maar ook daarin, het mag allemaal net iets meer zijn. Wij zijn tot de volgende punten gekomen. Een 6 voor de stap, een 7 voor de draf, een 7,5 voor de galop. Houding in balans, een 7,5. Souplesse, 7,5. Schakelen, een 6,5. Impuls, een 7. Geeft een totaalscore van 77 punten. Gaan wij verder met combinatie nummer 3. Irianne van Bedem, gereden door Ingeborg Klooster. Ingeborg, heel veel succes.
We hebben gekeken naar de proef van Erian van der Beden, voorgesteld door Ingeborg Klooster. Ingeborg, jij had vandaag heel veel onder je. Dat was meer met andere dingen bezig dan met de proef. Hè. Veel gebrul, gedoe. Daardoor kwam hij gewoon met te veel oprichting, weinig lichaamsgebruik en drukte te veel de rug weg. En helaas neemt hij dat gewoon mee en al de 3 de gangen. De stap die blijft wat gespannen en dan maakt hij zo'n dansende pas erin. En hij stapt wel zuiver in de takt, maar pakt weinig tot geen bodem. De draf, ja, dat is erg gewoon, dat breekt te veel af, omdat hij met die weggedrukte rug blijft lopen. En dan moet ik gewoon zeggen dat de galop daarin nog het betere is. Dat hij zich iets losser laat en daardoor een mooiere sprong maakt. En dat die galopsprong op zich wel mooi gaat rollen. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Een 6 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 7 voor de galop, een 6 voor houding en balans, een 6,5 voor de souplesse,
6,5 voor de schakelen en een 6,5 voor de impuls geeft een totaalscore van 70,5 punt. Dan gaan we verder met Eike van het Hien, voorgesteld door Afke Weidenaar. Afke, heel veel succes.
Wij hebben gekeken naar de verrichting van eigen voorgesteld door Afke. Afke, jij hebt het paard heel sympathiek voorgesteld. Het plaatje op zich is heel mooi om te zien. Maar jij moet een beetje meer durven voor te stellen. Want wij hebben de indruk dat jij het heel netjes wil doen. Maar door je netheid word je te behouden. Het paard blijft zich wat te vasthouden in de rug. En we krijgen te weinig lichaamsgebruik. En daardoor ontstaan de fouten. Bijvoorbeeld dat hij geen middendraf aanpakt. Dat hij zich in de stap niet loslaat. Dus durf gewoon brutaler voor te stellen. En laat een keer wat fout gaan. Maar dat het paard meer aangaat. En dat het achterbeen flitsender wordt. Dan we meer impuls krijgen. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 6. De draf een 6,5. De galop een 7, houding in balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen een 6, impuls een 6. Geeft een totaalscore van 70,5 punt. Gaan wij verder met Ayolt H. van het Stientjedam, voorgesteld door Annette Verbeek. Annette, veel succes.
Tussen K en A, arbeidskracht. F, E, van hand veranderen. F, E, van hand veranderen. EBE, grote volte, hals trekken. EBE, grote volte, hals laten trekken. Tussen E en H, teugels op maat. Tussen E en H, teugels op maat. Tussen C en M, arbeidsblad rechts. C en M, arbeidsgelap rechts. BEB, grote volte, enkele sprong middengelap. BEB, enkele sprongen middengelap. Tussen F en A, arbeidskracht. Tussen F en A, arbeidskracht. KXM, van hand veranderen in middendraf. KXM, van hand veranderen in middendraf. Tussen E en K, arbeidsstap. Tussen E en K, arbeidsstap. KAF, hals laten strekken. F, teugels op maat maken. F, XG wenden. F, teugels op maat. F, XG wenden. Tussen X en G, hand houden en groeten. Wij hebben gekeken naar de verrichting van Ayolt van het Tjienendam, voorgesteld door Annette Verbeek. Een groot ruim paard, waar met heel veel houding binnenkomt. De moeilijkheid bij het paard is om dat achterbeen vlug te krijgen en het achterbeen onder de massa te krijgen. Want dat is een beetje waar het steeds een beetje op fout gaat. Omdat hij met te weinig impuls gaat, heeft hij ook heel veel moeite met zijn balans. Kijk, hij wil een houding maken, maar hij komt te weinig tot dragen. En dat zien we gewoon in alle gangen zo'n beetje terugkomen. De stap, hij maakt een mooie overstap, mag daar nog wel wat losgelatener in de rug blijven. De draf, stukjes mooi, maar iedere keer dat achterbeen achter de massa. En dan heeft hij ook gewoon moeite met de verruimingen. En het slingert van alle kanten nog wat. En in de galop maakt hij dat eigenlijk nog een beetje erger. Ook gewoon zo in de voltes, dat als hij daar moet verruimen. Ja, dat hij gewoon al moeite heeft om de volte gewoon heel correct door te komen. Hè? Dus werk aan meer impuls, meer reactievermogen op jouw hulpen, want zijn traagheid is het grootste probleem. Wij hebben de volgende cijfers dan ook gegeven. Een 6,5 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6 voor de galop. Houding in balans een 6, souplesse een 6,5, schakelen een 6 en voor de impuls een 6. Geeft een totaalscore van 68,5 punt. Dan gaan we verder met Binte van het Twillens. Voorgesteld door Bernadette Brinkman. Bernadette, veel succes.
Dan zijn we vroeg klaar. Maar het niveau is vandaag nog niet best. Nee, maar dat komt omdat er weer een paar goede... C, linkerhand. EBE, grote volte. EBE, grote volte. FXH van hand veranderen, daarbij enkel pas een middendraf. FXH van hand veranderen, daarbij enkel pas een middendraf. Zijslang volte 3 bogen. Zijslang volte 3 bogen. Tussen C en M overgang arbeidsstap. Tussen C en M overgang arbeidsstap. B afwenden. C en arbeidsstap. B afwenden. E linkerhand. B afwenden. E linkerhand. Tussen K en A overgang arbeidsstraf. Tussen M en KA overgang arbeidsstraf. Tussen M en C arbeidsblok links. Tussen M en C arbeidsblok links. EWE grote volte, enkele sprongen middengelop. EWE grote volte, enkele sprongen middengelop. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. Tussen K en A overgang arbeidsdraf. FE van hand veranderen. FE van hand veranderen. EBE grote volte hals trekken. FE van hand veranderen. EB grote volte hals trekken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen E en H teugels op maat maken. Tussen C en M arbeidsblok rechts. EH teugels op maat. CM arbeidsblok rechts. CM arbeidsblok rechts. BB grote volte, enkele sprongen middengelop. BB grote volte, enkele sprongen middengelop. Tussen F en A overgang arbeidsstraf. FA overgang arbeidsstraf. KXM van hand veranderen, middendraf. KXM van hand veranderen, middendraf. Tussen E en K overgang arbeidsstap. Tussen E en K overgang arbeidsstap. KAF hals trekken. EK arbeidsstap. K
KAF halt trekken. KF halt trekken. F teugels op maat. F teugels op maat. FXG wenden. FXG wenden. Tussen X en G halt houden en groeten. XG halt houden en groeten. Zo, wij hebben gekeken naar de verrichting van Bente van Twillens, voorgesteld door Bernadette Brinkman. Mary met een heel mooi front erop. Wat ook direct een beetje moeilijk is, dat daardoor een beetje strak in de rug blijft. Hè. We wilden gewoon graag dat de Mary wat meer lichaamsgebruik zou hebben. En daarbij, de Mary werd wel goed voorwaarts voorgesteld, maar er blijft dan een beetje het verschil in tussen goed voorwaarts en gedragenheid, of dat het net allemaal een beetje te vlug is. De stap is fijn, stap mooi door het lichaam, komt goed uit de schouder, maakt een mooie overstap. En de draf willen we graag dat het achterbeen wat meer ondertreedt en dat we meer losgelatenheid in de rug krijgen. De galop die blijft wat vlak, die blijft wat vlug en daar komt dan weinig tot dragen. Wij hebben de volgende cijfers gegeven: een 7 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6 voor de galop, 6,5 voor houding en balans, een 6,5 voor de souplesse, 6,5 voor het schakelen, een 6,5 voor de impuls, geeft een totaalscore van 71,5 punten. Dan gaan wij verder met Vrouwtje W, voorgesteld door Jelmer Ketelaar. Jelmer, succes!
Wij hebben gekeken naar Vrouwtje W. Vrouwtje W die had helaas te veel spanning en heeft daardoor de proef beëindigd. Wij gaan verder met Iris van West-Friesenhof, voorgesteld door Diana Postma. Diana, we wensen je veel succes.
Wij hebben gekeken naar de verrichting van Iers van het West-Friesenhof, voorgesteld door Diana Posma. Een paard, fijn paard, veel houding. En een mooi actief achterbeen zo in de draf, wat gewoon heel goed het ritme weet te houden. Het paard mag gewoon in stapdraf galop nog iets meer loslaten in de rug. En de stap is in de hand gesteld, is die bereikbaar qua taktzuiverheid. In de vrije stap komt hij er wel weer goed uit. En de draaf mooi gemakkelijk, blijft heel mooi in het ritme. Mag nog iets gedragener zijn in het achterbeen. Van zoals in de verruiming ook, dan verruimt wel, maar versnelt ook. En dan zullen we wel iets meer het zweefmoment willen zien in de verruiming. De galop is opwaarts, maar daar voel je dat hij op het moment dat je de verruiming inzet, dan gaat hij zich vasthouden in de rug. En dan springt hij eerst omhoog voordat hij bodem begint te pakken. En dat doet hij dan links wat erger dan rechts. Rechts was net even bij het inzetten van de verruiming dat hij nog eens omhoog sprong. Maar in de galop willen we dan met name linksom meer rug gebruiken. En dat hij niet alleen opwaarts springt, maar dat hij ook meer bodem gaat pakken. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Een 6 voor de stap, een 7 voor de draf, een 6,5 voor de galop, een 6,5 voor houding en balans, een 6,5 voor souplesse, een 6,5 voor het schakelen en een 7 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 72 punten. Dan gaan we door met nummer 9, Johanna K., voorgesteld door Carlijn van Vught. Carlijn, succes.
Wij hebben gekeken naar de verrichting van Johanne K., voorgesteld door Carlijn van Vught. Wij zien hier een paard wat gewoon echt heel netjes is afgericht. Heel constante houding, heel constant in balans. Wordt zeer correct voorgesteld. Wat wij wel graag willen van het paard, dat hij gewoon wat sterker in het achterbeen zal zijn. En dat er wat meer ondertreedt en wat meer afdrukking komt. En dat het gewoon een stukje lichaamsgebruik kan daarin ook nog verbeteren. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Een 6 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6,5 voor de galop, een 8 voor houding en balans, een 7 voor de souplesse, een 7 voor het schakelen en een 7 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 75 punten. Dan is nummer 10 is uitgevallen. En dan gaan we door met nummer 11, Hanneke C., voorgesteld door Tané Visser. Tané, heel veel succes.
Gekeken naar de proef van Hanneke C. met Tané Visser. We zien een paard met veel looplust, met een goed achterbeengebruik. Waar we een beetje mee spattelen is dat hij gewoon allemaal nog net even erg groen overkomt. En dan nog allemaal een beetje moeite heeft met de balans. Dat is even een punt. Stap is heel goed. Mooi lichaamsgebruik, treedt mooi over. Dat is ons 7,5 waard. De draf, ook goed achterbeengebruik. Maar heel vaak uit balans en dan heeft hij nog moeite met de verruiming. En daar komen we dan op een 7. De galop hebben we op zich goed achterbeengebruik, maar dan blijft hij zich vasthouden. En dan springt hij meer omhoog dan dat hij bodem pakt. En daardoor komen wij op een 6,5 voor de galop. Dan houding en balans een 6,5, souplesse een 6,5, schakelen een 6,5 en de impuls een 7. Geeft een totaalscore van 75 punten. Dan gaan wij verder met Elana T. Voorgesteld door Isabelle Vromans. Isabelle, veel succes.
Zo, wij hebben gekeken naar de verrichting van Elana T, voorgesteld door Isabelle Vromans. Het is een stoerpaard, veel afdruk erin. Het blijft behoorlijk constant in de houding, maar het is wel even oppassen van soms wil hij in zijn houding iets voorovervallen. En dat heeft dan wel te maken met hoe vlug blijft dat achterbeen. En de draf wil hij wel mooi richting een zweefmoment komen, maar in dat zweefmoment gaat hij ook iets vertragen in het achterbeen. En de stap was een beetje moeilijk te beoordelen. Blijft hij zich nou een beetje vasthouden in het lichaam, hij blijft een beetje strak in het voorbeen. Hij is wel heel zuiver in de takt. En hij maakt ook wel wat overstap, maar het is net niet helemaal losgelaten. De draf, dat is mooi opwaarts. Hij maakt grote passen, maar omdenken dat het achterbeen onder de massa blijft en dat hij gedragen blijft. De galop, dat moet ook wat meer gedragen, want hij heeft nog wat te veel snelheid nodig om in de galop te blijven. En daar moet hij net wat meer op het achterbeen willen blijven in de galop. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Een 6,5 voor de stap, een 7 voor de draf, een 6,5 voor de galop, een 7 voor de houding en balans, een 6,5 voor de souplesse, een 6,5 voor het schakelen, een 7 voor de impuls. En dat geeft een totaalscore van 74 punten. Dan gaan wij verder met Dori KP, voorgesteld door Jelmer Ketelaar. Jelmer, heel veel succes. AXC, binnenkomen, arbeidsdraf. C, linkerhand. C, linkerhand. EBE, grote volte. FXH aan het veranderen. Enkele buizen inderdaad. Zee is lange volte met 3 bogen. Tussen zee en M. Overgang, arbeidsstap. Tussen zee en M. Overgang, arbeidsstap. Bij B afwenden. En bij E op de linkerhand. Tussen K en A. Overgang arbeidsdraf. En dan tussen M en Z.
links. EBE, grote volte, enkel sprongen middengelop. Tussen K en A, draf. Tussen K en A, hoge arbeidsdraf. F1 van hand veranderen. EBE, grote volte hals trekken. Tussen E en A, toze maat. Tussen C en M, arbeidsgeloof rechts. BJB, grote volte, enkel sprongen middengelop. Tussen F en A, draf. KXM van hand veranderen, enkele passen in de middendraf. Tussen E en K, arbeidsstap. Tussen E en K, arbeidsstap. KAF, paard de hals laten strekken. KAF, paard de hals laten strekken. F toze maat, FXG wenden. Wij hebben gekeken naar de Dory KP, voorgesteld door Jelmer. Een paard wat binnenkomt een heel mooi front heeft. En, dat is de eerste blik waar je zegt dat is heel mooi. Maar het probleem is even dat het paard behoorlijk scheef is. Hè? Het wil eigenlijk heel veel, met name in de draf, het linker achterbeen. Moet nog gewoon even wat sterker worden. De stap geeft is hij beter. De overtuiging. En de draf, dat is gewoon, moet even wat sterker worden. De glop links, dat is erg mooi. Hè? Dan is hij heel mooi opwaarts en de glopsprong die rolt en pakt mooi bodem. Maar rechts, dan is dat toch even weer de moeite van de linktebuiging. Hè? Dan blijft hij toch even weer wat strakker, dus blijft hij zich wat meer vasthouden.
Wij hebben de volgende cijfers. Voor de stap een 6,5, voor de draf een 6, voor de galop een 7, houding en balans een 6, souplesse een 6, schakelen een 6 en impuls een 6,5. Geeft een totaalscore van 69,5 punten. Dan kijken we naar de laatste combinatie onder het zadel. Dat is Jolke van de Terp, voorgesteld door Patricia Bieleveld. Patricia, veel succes. Binnenkomen arbeidsdraf. Binnenkomen arbeidsdraf. C, linkerhand.
Wij hebben gekeken naar de verrichting van Joke van der Terp, voorgesteld door Patricia Bieleveld. We willen even compliment maken dat hij sympathiek is voorgesteld, heel correct is voorgesteld. Een paard wat heel constant in de houding is goed voorwaarts gereden. Over het algemeen zullen we vanuit dat voorwaarts nog wel wat meer gedragenheid willen zien. De stap die is zuiver, die is actief. De draf is gewoon heel netjes in balans, maar het achterbeen moet nog wat meer tot dragen komen, moet nog even wat sterker worden, want dat merk je ook in de verruiming en dan gaat hij meer versnellen dan dat hij tot een zweefmoment in de verruiming komt. De galop, dat moet nog wat meer bergen op blijven en dat moet ook wat meer gedragen. De galop blijft wat te vlak en maakt daarbij gewoon wat te veel snelheid. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Een 7 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6,5 voor de galop, een 7 voor de houding, een 6,5 voor de souplesse, een 6,5 voor het schakelen en een 7 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 74 punten. Is er nu even een korte pauze en dan gaan we zo direct verder met het mennen. En dan zal als eerste in de baan verschijnen Age Okkema met Hanne T. van... Oh, die komt niet? Oh, oké. Dan gaan we verder met nummer 16. Nee, ik denk aangekomen. Oh. We zien straks als eerste in de baan Age Okkema, maar met welk paard blijft een kleine verrassing. Dus ik zal zeggen, blijf kijken.
beginnen met Ake Okkema, met Ikje Y. We wensen Ake veel succes. Als je klaar bent, mag je beginnen. Het is er niet beter op geworden dat ik het schoon heb gemaakt. EBE Grote Volte. EBE Grote Volte. FXH van hand veranderen, enkele passen middendraad. C, slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. Tussen C en M, arbeidsstap. B, afwenden. E, linkerhand. Tussen K en A, draf. Tussen M en C, galop links. Tussen M en C, galop links. EBE, grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A, draf. Tussen K en A, draf. F1 van hand veranderen. F1 van hand veranderen. EBE, grote volte, hals trekken. Tussen E en H, leidsels op maat. Tussen C en M, galop recht. Goed dan. Tussen C en M, galop recht. BEB, grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen F en A, draf. Tussen F en A, draf. KXM, van hand veranderen in middendraf.
tussen E en K arbeidsstap. Tussen E en K arbeidsstap. KAF zwaarste hals laten strekken. FXG wenden. Tussen X en G halt houden en groeten. Komt de eerste trippel, toch? Ja. Lekker praat. We hebben gekeken naar ook naar met Ikje Y. Een fijn paard met heel veel afdruk. Stap is ietsje beperkt, zo het mooi door het lichaam mogen stappen. Maar de draf, ja, achterbeen komt fijn door, mooi in het ritme, mooi bergop. Jammer was dat ze in de verruimingen net even een paar keer de taktfouten maakten. Maar we zagen ook wel dat er mogelijkheden waren voor het verruimen. En een hele fijne, goede opwaartse galopade. Zowel linksom als rechtsom. De stap een 6,5, de draf een 7, galop een 8,5, behouding en balans een 8, souplesse 7,5, schakelen 7, impulsen 7,5, een totale score van 82 punten. Dan gaan we nu kijken naar Inske van de Hofstad met Udo de Haan. Udo, op het moment dat Aage de baan verlaten heeft en je er klaar voor bent, mag je starten. Succes! Ja, leeg.
We hebben gekeken naar nummer 16, Inskje van de Hofstad met Udo de Haan. Heel sympathiek voorgesteld, maar wat we toch vooral zien is dat het paard net te veel neerwaarts blijft. Zou meer houding mogen maken. De stap wel correct intact, maar nog gehaast en ook wat gespannen. De draf, ze draaft op zich makkelijk, maar ook daarin weer te weinig houding maken en eigenlijk te veel neerwaarts blijven. En in de galop zien we eigenlijk datzelfde weer terug en zou ze ook gewoon meer gewicht op mogen nemen op het achterbeen. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. Een 6,5 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6,5 voor de galop, een 6 voor de houding en balans, een 6,5 voor souplesse, een 6,5 voor het schakelen, een 7 voor de impuls, een totale score van 71 punten. Dan gaan we zo verder met Age Okkema, maar die zie ik nog even niet. Dus we wachten even wie we nog in de ring krijgen. Hendrikje. Ja. 17. We gaan nu kijken naar Hendrikje nummer 17 met Age Okkema. Age, veel succes. Ja, maar. AIC binnenkomen in arbeidsdraf. C linkerhand. C linkerhand. EBE grote volte. EBE grote volte. FXH van hand veranderen, middendraf. C lange volte met 3 bogen. Iets wat stuk omheen. Tussen C en M stap. Goed, heel mooi. De C en M stap.
vinden, E linkerhand. Tussen K en A draf. KA draf. Tussen M en C arbeidsgalop links. Tussen M en C galop links. EDE grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen K en A draf. Tussen K en A draf. F, E van hand veranderen. EDE grote volte, paard hals laten strekken. Tussen C en M galop rechts. Trok er even direct. Ja. BEB grote volte, enkele sprongen middengalop. Tussen F en A draf. KXM van hand veranderen, middendraf. Tussen E en K arbeidsstap. Tussen E en K stap. Ja. We hebben gekeken naar nummer 17, Hendrikje D. met Age Okkema. Ja, mooi grootramig paard, maar mist nog een beetje de kracht. Dat zien we vooral ook terug in de galopade. De draf heeft hij wel echt een mooi ritme en heel correct. Het achterbeen komt al goed onder de massa, maar we missen nog daarin ook een beetje de kracht, zou nog wat sterker mogen. In de stap zien we toch veel spanning nog, erg afgepast ook in de stap. Ze blijft net correct in de takt, maar ja, te veel spanning nog. En in de galopade zou ze meer sprong mogen tonen en ze mist daarin ook nog wat kracht en balans.
Dan komen we tot de volgende cijfers. In de stappen 6, de draffen 7, galoppen 6, houdingen balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6, impulsen 7 en een totale score van 72 punten. Dan gaan we nu in de ring zien nummer 18, Venne uit de Rijden met Ria Hettinga. Ria, als je zover bent, heel veel succes. Ik had op houding 7, dus daarom kwam het 72. Jullie zeggen nu 6,5, dus heeft hij ingezeten. Ja, houding in balans, omdat hij in de klok zo door de winding Ja. schiet. Ja, maar ik las het net op, dus zeiden jullie dat klopt. Dan doen we de 7. Had je 7? Nou, maak een 7. Dan staat hij op 72. Dan staat hij 72. Hey, grote volken. Hey, grote volken. We gaan nu kijken naar nummer 20. Ina van der Wolwarren met Siebren Minkema. Siebren, als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
We hebben gekeken naar nummer 20, Ina van der Wolwarren. Met Sibren Minkema. Het paard wordt heel fijn voorgesteld, heel sympathiek. Wordt echt gewoon op een juiste manier ook voorgesteld. De stap is actief. Er zou nog meer lichaamsgebruik mogen tonen. Daarmee nog net ietsje mooier door het lichaam stappen. De draf, heel correct. Maar ook daarin zien we toch wel dat het achterbeen nog wat krachtiger door mag komen. En dat zien we dan ook weer terug in de verruimingen. Want in de verruimingen pakt ze net niet genoeg gewicht op het achterbeen, waardoor het meer versneld is. En in de galopade, daar springt ze wel mooi opwaarts en in balans. En de rechtergalop was makkelijker, of de linkergalop was makkelijker dan de rechtergalop. Maar het zou nog wat mooier losgelaten mogen zijn. In de rechtergalop had ze ook wat snellere bewegingsafloop. En we zijn dan ook tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6,5, de draf een 6,5, de galop een 7, houding en balans een 7, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7 met een totale score van 74 punten. Dan gaan we dadelijk in de ring krijgen op Age Okkema met nummer 19. AIC binnenkomen in draf. C links. Heel mooi. EBE grote volken. Van hand veranderen, enkele passen midden eraf. C, slangenvolken met 3 bogen. Tussen C en M, stap.
M en C galop links. EBE grote volte, enkele strongen middengalop. Tussen K en A draf. FE van hand veranderen. FE van hand veranderen. EBE grote volte, hals trekken. Tussen E en H leidsels op maat. Tussen C en M galop recht. Niet dat er al wordt, hè? Ja. BEB grote volte, enkele strongen middengalop. Tussen F en A draf. Tussen F en A draf. KXM van hand veranderen, middendraf. Tussen E en K stap. Tussen E en K stap. We hebben gekeken naar nummer 19, Gaia da Monico met Age Okkema. Een paard met veel souplesse, mooie techniek. Mooi in het voorbeen gebruiken in de draf en de verruimingen. De tweede verruiming zou wat meer gemogen hebben, maar de pijp was een beetje leeg, leek het. In de stap, correct in de stap, in de takt. En we zouden nog wel wat meer bodem mogen pakken. De galopade, de techniek is er wel, maar ze mist nog een beetje de kracht en de balans. En het paard zou dan meer gesloten mogen blijven nog in die galopade. Maar de techniek is er zeker wel. We komen dan ook tot de volgende cijfers. Een 7 voor de stap, een 7,5 voor de draf, een 6,5 voor de galop. Houding en balans een 6,5, souplesse 7,5, schakelen 7 en impuls 7,5. Een totale score van 77 punten. Dan wachten wij even af. Punt Agen moet nog even omschakelen. Even weer een ander paard inspannen. Dus we wachten op nummer 21, Isa van den Marbohoeven.
We hebben even heel kort gekeken naar nummer 21 Isa van der Mouwbehoeven met Age Okkema. Helaas was het paard niet helemaal regelmatig, waardoor we de proef hebben beëindigd. We gaan zo meteen kijken naar nummer 22 Isa van der Grote Overburg. Brug met Age Okkema. Dus we wachten weer even op Age.
Lisa van de Grote Overbrug met Age Okkema. Age, veel succes. C, linkerhand. C, linkerhand. E, B, E, grote volte. E, B, E, grote volte. F, ik ga van hand veranderen. Enkele passen middendraaf. C, lange volte met 3 bogen. Tussen C en M, stap. Tussen C en M, arbeid, stap. B, afwenden. E, linkerhand. Een beetje goed galopperen, dat is wel een trek, hè? Staat goed, hè? Daarna draf. Tussen M en C, galop links. B, E, B, grote volte. Enkele sprongen middengalop. Tussen K en A, draf. F, E, van hand veranderen. E, B,
We hebben gekeken naar nummer 22, Isa van de Grote Overbrug met Age Okkema. Correct voorgesteld. In de stap heeft ze wel een nette takt, maar ze zou nog wat krachtiger door mogen stappen. In de draf, correcte draf, maar blijft nog wat sneller in de bewegingsafloop. Mist ook wat gedragenheid. Het achterbeen zou nog wat meer gewicht op kunnen nemen en meer onder het lichaam door mogen treden. Daarin zien we ook dat ze nog wat zoekerig is in de balans. En dat zien we ook wel in de draf en de galop vooral ook wel terug. De galopade springt ze wel goed door, maar zou ook daarin nog wat meer opwaarts mogen. En dan komen we ook weer bij dat stukje balans terug. Hè. Als ze wat meer balans krijgt, kunnen ze daar zich ook wat mooier nog in door springen. Dan gaan we naar de volgende cijfers. De stap een 6,5, de draf een 6,5, de galop een 7, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7 en een totale score van 73 punten. Dit was vandaag de IBOP en de laatste combinatie op deze donderdag 29 september. Tot de volgende keer.